Het is echt machtig mooi. Ben ik heel blij mee. Gefeliciteerd met oma Jelke zie je. Die 39. Oudbok. Hey. Als het eerst? Let met me zien. Als we op reden rieden. Oeh, dit is wel aardig dik al. Maar die moet eens zien hoe groot stuk eerst het zaken gaat hij. Zo dik. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. De vakantie zitten weer op en de bandjes bij jou voor het eerst weer naar school geweest, hè? Ja. Hoe weer dat, Lois? Wat? Is het ook al Lois? Hebben je 2 Lois's? Lois's. Hoe wie het op school? Dat goed. Net goed, wat gaan we doen? Wie het koud? Ja. Toen is de moffen aan en de eerwarmers op. Wie het koud moeten? Alleen nog geen foto. De fort niet Ik koud. vind dat zo leuk. Nee, dat weer wel koud, denk ik, ja. En hoe weet je die op school, Jarlin? Gewoon normaal. Jiska, kleed. Nee, Normale dag. normale dag. Toe, kleed. Ik wil wel leuk of wie vakantie leuker? Gewoon serieus ook. En bij die dan, hoe weet je bij die op school? Fietsen goed. Een beetje goed. Nou, ze zijn er net heel enthousiast. Vond het zo leuk dus? Ja. En wat vind je nou het leukste in een vakantie? Alles. Alles. Ja. Oh, ik dacht misschien ga je hem zeggen het zwembad. Wie wil ik uit het zwembad wees toch maar zo? Ja. Ja, Dat is ook leuk. dat weer wel heel leuk. Ja. En wij zijn de eerste weken van de vakantie eigenlijk ziek geweest. Eigenlijk haast de oorlogweken. Dansverdeelclub vind ik heel leuk, ja. Maar we hebben wel heel leuke dingen inderdaad. Dansverdeelclub hebben we heen geweest. We gaan naar Balloren geweest. En we hebben dus muizen al met het zwembad geweest, hè. Dat is wel heel leuk. Ja. En nou doen we even een glasje drinken en een koekje. En wie wacht even dat zaken weer tussen komt. En Jiske, we hebben die kleed, joh. Zeg een koekje voor die pakken, ja? Beloofd. Kijk, dat lekkers verdientje. Nou, gaat er even wat te doen, want anders diedelt er hier heel tijd om. En jongens, het is nog heel koud, hè? Het gaat een paar dagen vriezen, dus ik hoop dat we aan misschien nog wel even eind van de week een rijden kunnen. Dat zou wel heel leuk zijn, hè? Zit er zo wat? Het zit er zo wat, ja. Oh. En ik had deze week de eerste opnames voor de documentaire, dus dat is wel heel leuk. Ik heb van de morgen met mijn zusje Ilse om Klingenwest, dus dat is ook wel spannend. Dus ik morgen nog even wat voor tarieren. Vergadering hebben we nog hoe wat. En nou, de teksten nog even tronnen met Veske. Zo. Dus dat zal ik morgen al even doen. Van de middag lekker even met de bandjes wat omhouden. We gaan neer plannen, dus we zien wat de dag brengt. Ik zou zeggen via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bye. Oké, wat weer het idee, Jaren? Op de beurt een geloertje en een beweging maakt en dan de oren dat naai, hè? Ja. Kijk. Geef dan. Lois, kom naast je stuk. Kom maar naast je. Jiske, dat is Ja, slijm. 2. Waar begint? You like? Oké, maar als een geloertje maakt en een beweging. Dan weer die naai. Doe maar iets. Oké, dan ben ik denk ik. Ik kom een beetje naast je stuk. Wee! Wee! Nou is het Lois. Lois is. Tok, tok. Tok, tok. Tok. Nou ben ik. Blup, blup, blup. Blup, blup, blup. Blup, blup, blup. Oh. Is ze weer? Ik kan dan wel een sponsje, hè? Dan was op een rechter keer naar mijn raast heb ik gezegd, ik weet wie ben ik, dus bijvoorbeeld, wie ben ik? Of En Lois mij net zien. Loos mijn netje. Oké. Eet je stuk, Lois, hè? Tante. Helemaal goed. Dan weet dan. Oh, dan ben ik zitten. Ja. Ja. Nee, wacht, dan met Loos nog een keer. Ja? Als het goed gaat, Oh, met wat nog snap. een Oké, keer. maar snap ik. En fout, dan met degene die Oké. Tik, tik, tik. Heel laat. Goed zo, Lois. Oké, nog een keer. Ik het heel makkelijk in laten bieden. Ja? Oh, dan kom nog een keer. Nog een keer. Tante. Ik dacht, ik ben je wel goed in, maar valt Nog een wel. keer. Nou, de bandjes zullen even knutselen. Zie je maar wat uit wat je hem leuk vinden. Zal ik even een pot koffie zetten? Heel laat bieden. Jara. Hey, een beetje de media, Jara. Even stiks op. Doe eens een stickers op heen. Waarop? Klaar. Oké. Laat ik gaan. We spelen
Mooi hè? Het is echt machtig mooi. Ben ik heel blij op mij. Lekker leuk. Lekker leuke wat. Serieus. Oh, Echt oh, oh. mooi. Dit is echt prachtig, ja? Dat hoeft net... Net er weer aan te helpen. nee, Nee. dat hoeft al helemaal net. Zullen we mijn sticker verwijderen, maar dat denk ik. Ja, laat je doen maar. Hè? Ja. Dan hou maar net zo bloot rozet, denk ik, hè? Nee, ik denk nog net. Wat denk je dan? Nee, ik denk het niet. Nee. Nee. En hoe gaat het je? Als hij eruit gaat, iemand net kapot. Hè, Wat is dit? Wat is dit? Een hele lange slang? Als we nog Achterkant, denk ik. De Achterkant. achterkant is helemaal roze. Oeh, dat is wel leuk, ja. Nou, lekker leuk als wat. Ik zet koffie. Doe ding. Oh, echt iets kleuren. Wat zijn meidje los? Wat zal ik eens even meidje? Poes. Een poes, oeh, dat is een goed idee. Meidje kan een gekleurde poes en roze. Ik vind roze heel mooi. Hé, dat is de kras. Een poes. Nou, een poes heeft mooie puntenerkens. Toch? Ja. En die had een balkapje. Toch? Ja. En een lieds neusje. Ja. Want hij is En een moltje. ja, sappel is best. En een lieds tonkje. Mag hem eigenlijk net misschien, toch? En poeseetjes. Dan is het gaat denk nee. Gaat ik wenkbrauwen, ik weet het ook niet. En heel volle snor hier, ik is toch zo. Maar nou, Ja. dat is wel een beetje een hele gekke poes uit dit. En deze poes had ik maatje een tijgerpoes van. Dat is wel Ja. dat is heel mooi. Ik ken echt het mooie. Oh, ja. Oh, mooi hoor. Dus natuurlijk bij die man. Nee, Dat mij dat ik. nee, maar. Nee, Kist erbij? Nee. Hé, hey, dat vinger uit de noos, joh. Was dat een doekje, hè? Nee. Maar mooi, mooie koelkast, hè? Kan het, Lois? maar het is gewoon een mooi. Oh jee, oh jee. Heel mooi. Nou, Homa, heel nou net meer, hè? Zak kindel. Nou, leuk betaald, jongens. Krijg wat. Wie gaan we verder met huis? Oes. A few moments later. Nou, jongens, dit is het. Het is net geweldig. We gaan in bed. Dat is gewoon. Ik vind het best wel mooi. Oké, en wat maak je nou? Op de achterkant te doen. Waar Een is hoedje. de rest? Oh ja. Een hoedje. Nou, de band hebben we uitknutseld. Jaren hier van ome Jelke nog een mooie jitjekaart maken. Happy birthday, feestvarken. En nou, dit is ome Jelke. Sprekend. En wat zit erin? Gefeliciteerd met ome Jelke. Zie je die 39. Oudbok. En nou is het even Just Dancen, hè? Let eens zien. Ken je wat doosje? Zo hoe moeilijk dit is. Dat is wel lastig. Ja, oké, nou is het niet eens makkelijk. Maar... Woe! Oh, dat was het bakje Ik beter. zoek nog steeds, was het bakje denk ik beter, haar Jara. Had ik het vast nog heel slecht in. Nou, ik ben wel benieuwd. Even meisje draaien. Wat het mooiste doosje kan. Zet hem op, jongens. Welke vind je het? Welke vind je het mooist? Welke Wij vinden die het mooi. De pezen. Die of dat van of die man of die kist net echt zin. Ho, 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 ho. Daar gaat het. Hey! Gaat het eerst? Let met mijn shin. Hij is wel breder ieder. Oeh, dit is wel aardig dik al. Maar die moet zijn shin hoe groot stuk eerst het zaken gaat, hey. Zo dik. Shin, Lois. Echt eerst. Zie wat Lois een kusje. wat zeggen? Maar je zei even al Waar maak ik al even? training, zou je zo horen. Hé, de hoest net trainen, Joert. Nee, tongensje. Maar mandje zegt. Ja, maar Joert net, schat. Dan moet met mijn broek. Broek, met mijn broek. Zo, kort, hè? Zal ik een bakje pakken, hé? Of een punch. Ah, het staat op een kratje. Ja, zo op. Tja, zullen we zien hoe snel het raadt, hé? Zullen we hierop zetten? Zullen we zien hoe snel het raadt? Nee. Kort, hè? Dit is wel dik, hè? Die zaak het even pakt. Ja, ik had ze kijken, ik had die oren in. Dit is wel iets makkelijker. Oh, dat is Jesse, hè? Ik ben die ruchter. Oké. Dat weet ik.
Bist du dan die piercen? Ja. Ay, Titi me preguntó si tengo muchas novias. Muchas novias. Hoy tengo a una, mañana otra. Doe je met mijn vrouw? Je bent aan het doorsje, hé. Me preguntó si tengo muchas. Doe een vastzaken in de jaren stuk. Muchas novias. Hoy tengo a una, mañana otra. Mooi vest, kijk. Oh. Oeh, kotje. Schudden met de billen. Dat is echt een moeilijke. Ja, Ja. ik maak die niet. Maar doe dat het goed. Nou, die jeugdvermakers en wel. Dan zal ik even met eten zien bezig. Dan zien we wat we gaan. Maar ik ga nog niks betaald. Dus ik zal zo even aan de kosten en dan zien we wat we gaan maken. Ik zou zeggen, voest het nou een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtong omheen en via het net de chill app te downloaden op die tablet als telefoon. Want night zit vlog. Hey hoi!